Snel internet is ook mogelijk ver van de bewoonde wereld. Wie in het Weidse Friese landschap een boerderij heeft, zal niet zo snel worden aangesloten op een glasvezelkabel. Zo'n aansluiting kost, afhankelijk van de afstand, tussen de 3 en de 7000 euro. Een satellietverbinding via een schotel kan de oplossing zijn. De FNP vraagt de provincie Friesland om een proef te doen op 20 afgelegen adressen in de provincie. De aanleg van een satellietbreedbandverbinding kost 500 euro ongeveer. De provincie streeft ernaar om iedereen in Friesland aangesloten te krijgen op breedbandinternet. Om de eenvoud van een satellietverbinding aan te tonen, kwamen op uitnodiging van de FNP deskundigen van Astra Benelux naar Jorwerd om hun oplossing te tonen. Anton Kappers maakte een reportage. De bedoeling is om een proef te doen met internet via de satelliet. En dan op 20 adressen in het boetengebied dat het dan bij huizen die een paar kilometer van het warp was staan. Om te testen hoe dit werkt. De kosten zijn ongeveer 10.000, 20.000 euro. Het idee is dat de provincie dat betelt. En dat de gebruikers van internet dat die dan daarover rapporteren. Dus dat we de ervaringen van de verschillende mensen op een rij krijgen. En dan zorgen van het we hier maar verder gaan, ja of nee. Via de schotel die achter mij staat, die vangt signalen op van de satelliet, breedbandsignalen. Met diezelfde schotel kan je ook weer terugzenden, dus het is een tweewegoplossing. En met diezelfde schotel kan je ook televisie ontvangen, waaronder bijvoorbeeld Omroep Friesland, Nederlandse omroepen. Dus het is eigenlijk een alles-in-één oplossing, maar met name heel geschikt voor buitengebieden nogmaals, waar glasvezel uitrol niet rendabel is. Wij zijn ook van mening dat waar glasvezel kan en betaalbaar is, daar moet je het ook zeker doen. Dus dat laten we daar geen twijfel over bestaan. Maar ja, er zijn gebieden waar dat helaas niet het geval is. En gelukkig dat het dan een mooie aanvulling is in de vorm van satelliet. Op de meeste plakken is glasvezel het beste alternatief. Hè? In grote plakken, steden, de grotere dorpen. Maar er binnen ongeveer 3000 huizen, pleetsen, bedrouwen in Friesland, die zitten safier van het warpen oor, dus zogenaamde onrendabele gebieden, dat we daar naar een alternatief in moeten. En dan kan internet via satelliet, dat kan een alternatief wezen. We zien het als een verlengstuk voor gebieden waar glasvezel of kabel niet rendabel is. Daar zet je de satelliet in, want die satelliet die komt overal. Dus ook in de buitengebieden, de rest van Europa. Dus op die manier kan je ook heel Friesland breedbandland maken. Maar wel een beperkte verbinding? Nou, het is maar net waar je het voor nodig hebt. Wij zijn van mening dat het voor het normale verkeer, huis en keuken, internetverkeer, e-mailverkeer, is het een prima oplossing. Je hebt een 20 MB downloadsnelheid tot je beschikking. Goed voor de heavy users, die zullen misschien een combinatie van twee abonnementen. Maar voor mensen die helemaal niks hebben nu, en zo zijn er al heel veel mensen in buitengebieden, is dit natuurlijk een enorme uitkomst, want je gaat in één keer van niks naar iets heel behoorlijks. Volgende week dan hebben we dit in provinciale steden en dan stemmen de steedleden vol of net in. Maar ik heb wel begrepen dat de deputière, mevrouw Sietske Poepjes, dat die positief is. Dus dat scheelt. Mocht nou blijken dat dit systeem wel goed werkt, levert het dan een grote besparing op? Ja, want internet via satelliet is ongeveer 400 euro per aansluiting. En OS zit je gauw tussen 3000 en 7000 euro. Dus het is in elk geval financieel volle verdediger. Het nadeel, maar daar ben ik eerlijk in, is dat de snelheid dat die minder heeg is.